Limburg mag een kleine provincie zijn. De geschiedenis van onze regio is indrukwekkend. Dat blijkt vooral uit vondsten van historische voorwerpen uit het verleden. Botten van de Mosasaurus, de oudste tekening op steen, de Danser van Wansum, funderingen van het oudste stenen gebouw van Nederland, het Romeins badhuis in Heerlen, de Keltische muntschat van Ambi, de gouden peelhelm gevonden door een Meijerse turfsteker of de sarcofaag van Simpelveld. En nog steeds zit er historie verborgen in onze klei, lus en zand. Fanatieke amateurarcheologen, wel of niet uitgerust met zoekgereedschap, vinden jaarlijks honderden historische voorwerpen in de Limburgse bodem. We zien eigenlijk een zoekers, piloten, we gaan naar boven, iets ontdekken. Wolf Alberts uit Blerik is één van hen. Zijn detector slaat begin 2023 op tilt in een akker in Midden-Limburg. Hij weet dan nog niet dat hij met zijn schoenen bovenop ruim 4000 koperen Romeinse munten staat. Als de munten voor het oprapen liggen, maakt Alberts in tegenstelling tot veel andere amateurspeurders een afwijkende keuze. Een keuze met indrukwekkende gevolgen. Dit is het verhaal van de muntvondst van Buggenum. Het was een vrij goede dag, een druige dag. En het was ideaal. De akker loog er ideaal bij, het was heel vlak. Maar tevoren had het veel geregend, dus dat was ook goed na de akker. Dus dat gaf ook weer een goede glijding. En het was druig, het was goed voor de detector en mooi. En ik hoor op een gegeven moment in jullie zagen toon. En dan doen we meestal zoeken. En de toon wordt beter en beter. En ik ging dieper en dieper en de toon wordt steeds beter. En ik dacht nog, het is misschien een granade of een huurstuk van een tractor, een ploeg of zo. Tot ik op een gegeven moment allemaal groene pleitjes zag vliegen. En toen heb ik de collega's erbij gehaald. En toen bleek het al gauw om de muntjes te gaan uit de Romeinse tijd, die we wel eens vaker los vinden op de akker. Die zit in dit geval helemaal bij elkaar, dus ik heb de detector in het gaten gehaald en de jong daar zit maar. Dus. En ik had op dat moment ook geen nummer van een archeoloog uit de buurt en ik heb restaurator gevraagd. We zaten net aan de koffiepauze met z'n allen toen de telefoon ging en Wolf belde. Toen ik hem opnam, ik wist dat hij in het veld stond. We hadden de dag ervoor ook al contact gehad, ik wist dat hij zou gaan zoeken. En hij zegt, ja, ik heb een muntschat gevonden. Goed, een beetje grappig zeg ik, ja joh, ik zeg, dat zal wel. Ik denk, die zit mee te stangen. En goed, vervolgens hangt hij op, belt terug via videobellen en houdt de camera op het gat. En nou, je zag tientallen kleine muntjes liggen. Ja, het plakt allemaal in elkaar. Het was een kloenter eigenlijk, die bij elkaar zat. En die hertslag? Ja, die was vrij normaal, maar die ging wel enthousiast omhoog. Nou ja, had ze bij de hoes kunnen nemen. Had gekund, ja. Maar in dit geval zei je de verstand, het is interessant, blijf er even vanaf. Dan kun ze het altijd nog meenemen. Wolle zegt, regel maar, ik gooi het gat weer dicht. Nou, toen ben ik contact opgenomen met Raap. En zo is het balletje aan het rollen. En ik ken die vinder. En ja, die kent zijn vak en die is een heel goed veldwerker. Ik wist meteen dat moet je serieus nemen. En over een muntschat, dan moet je ook niet aarzelen, dan moet je doorpakken. Je moet je voorstellen, het was in de carnavalsweek. Veel mensen hebben vrij. Dus er zijn ook heel veel mensen met een metaaldetector onderweg. Dus de kans is groot, hoe langer het blijft liggen, dat iemand anders het vindt. Die er niet op zo'n juiste wijze mee omgaat en het alsnog uit het veld haalt.
Zijn muntschat die lag open en bloot in het veld. Je moet snel handelen. En dat vond ik niet alleen, dat vond ook de gemeente. En je moet meteen eigenlijk een kleine opgraving organiseren. Je moet contact opnemen met de grondeigenaar. Die heeft natuurlijk ook zijn belangen. Die wou net gaan inzaaien. Vanwege de urgentie van de situatie is dit echt bijna op een miraculeuze in het tijdsbestek van 1,5 dag geregeld. Ze hebben een gaat gemaakt. 2 bij 2 meter en een halve meter of een meter diep. En dan hebben ze een eiland overgelaten voor de vondst zat. En die hebben ze ingepakt in een stalen kist. Vervolgens wordt op een niveau lager een plaat onder die kist geduwd en wordt het geheel uit de grond getild. En dan vindt het zijn weg naar ons in het atelier. Ja, we hebben nog wel een flinke brok was het ja. Het was toch alles bij elkaar hebben. Nou, het blok erbij, 300 kilo, we hebben met 6, 7 man hebben moeten tillen. Ja, het is natuurlijk ook wel spectaculair. Hè. Het is noem het maar historische sensatie. Want dit soort dingen kom je niet vaak tegen. Ik ben al lang werkzaam in de archeologie. Maar dat je dit zoiets vindt, dat is een buitenkantje. Ben je nou foto's aanmaken van film? Ik vergelijk archeologie altijd met een detective. Op het moment dat iets, dat is de huiskamer opgeruimd is waar een moord is gebeurd, dan is het heel lastig dat verhaal te achterhalen. En zo is het ook met archeologie. Als archeologie alle spulletjes nou precies liggen zoals de mens in die tijd achtergelaten heeft, kun je het verhaal achterhalen. Het is een bron en daar moet je heel zorgvuldig mee omgaan. Oh, wow. What is this one? Een artefact. Then Dit is apart, wat je so hier okay, nog nice. steeds Yeah. allemaal, maar hier, nu krijgen we een, Yeah. het lijkt So een what soort, is this? ja. Yeah. Ah, nou zie je hoe die ligt. Iets- Kijk, iets hier is die box. gecoupeerd. Kijk, hier zit de koep, dit helt over naar buiten, dan loopt die schuin naar boven weg in het blok. Nou, we hebben een scan genomen om te kijken van hoe groot is de muntschat. En we hadden al snel door dat de munten in een linnen zak hebben gezet. Ja, in ieder geval geen potje. Nou, zo'n scan geeft meer inzicht. Hè. Een CT-scan, dan zie je precies van de vorm die het heeft. En dat gaf dan ook wel een goed beeld hoe wij te werk moesten gaan met het verder vrij prepareren van de kluit zelf. Ja, je haalt er natuurlijk een stukje uit en bekijk je en dan schemeren er toch koppen door van Romeinse keizers. Hè. En dan weet je, ja, dit is zo'n herkenbaar materiaal. Hier hebben we te maken met een muntschat uit de laat-Romeinse periode. Er zijn natuurlijk wel muntjes bekend uit die tijd en er zijn ook wel wat muntschatten gevonden, een paar in Nederland. Maar dit is de eerste keer, bij mijn weten, dat deze echt helemaal goed archeologisch is onderzocht. Ja, na de scan dan moeten de munten dus geborgen worden. Hè. Dan gaan we ze één voor één eruit halen. Sommige munten plakken aan elkaar. Nou ja, die gaan we niet losmaken. Dat moet echt iemand die deskundig is, die moet dat gebeuren. Dus al die brokjes die worden opzij gelegd en dan gaat de medewerker van Restaura gaat dat verder schoonmaken. Nou, hier bijvoorbeeld een groepje munten die echt aan elkaar gecorrodeerd zijn. Dus dan is het een kwestie om ze voorzichtig van elkaar los te halen. Vaak zie je ook dat echt, als het zo aan elkaar gekoekt is als het ware, dat de laag op de munt wat harder is en wat moeilijker te verwijderen is. Dus nu ga ik ze eerst voorzichtig met het scalpel loswrikken. Dan zie je dat gaat al vrij goed.
Het is een kunst om de juiste plek te vinden om het met een scalpel in te steken. En dan zie je eigenlijk dat die groep al relatief goed van elkaar losgekomen is. Soms kan die corrosielaag er ook toe bijdragen dat het relief wat beschermd gebleven is. Nadat ik de eerste keer met een scalpel de eerste korsten verwijderd heb, borstel ik ze met een wat harder borsteltje na. En dan zie ik eigenlijk waar nog materiaal blijft zitten. Dat werk ik dan nog een keer fijn na met dat scalpel. Om het relief maximaal eruit te halen. Dit kon nog wel eens een mooie worden. Hier zie je, zoals ik net zei, hier zie je dat de harde laag die op de munt staat, de munt eigenlijk beschermd heeft. Dus dan zie je dat het relief er plotseling heel mooi onder vandaan komt. Tijdens het vrijprepareren, als ze schoon zijn, heb ik hier bakjes met categorieën, kwaliteitscategorieën, 1 tot en met 4. 1 is de beste kwaliteit, 2 is redelijk, 3 is mogelijk in te delen in groepen en 4 is het helaas niet meer op te herkennen. Uit die doosjes gaan ze eigenlijk de conservering in. Worden ze eerst behandeld tegen bronsrot om de corrosie die erin zit, om dat te stoppen. En vervolgens worden ze echt geconserveerd om ze steviger te maken en af te sluiten voor lucht. Daarmee komt de kleur ook wat op, ze trekken wat donkerder bij, zijn beter herkenbaar. En als laatste worden ze afgewerkt met een speciale was om ze nog een extra bescherming te geven. En dan is de restauratie van de munten eigenlijk afgesloten. Het is een schijfwiebel met glaaspasta, blauwe en witte glaaspasta. Dat is een spel dus, hè? Ja, een mantelspel. Hoe het, hè? Het eerste, tweede eeuw Romeins. Hier zit de wimplaats op, heb ik gelukkig op kunnen schrijven, maar dat heb ik ook in de... Hier is er nog de noot, een stuk van de noot, die klemt ze erin. Deze heb ik gevonden op de Krailerheide, dat is een oefenterrein hier in Boekend. In 2013 in de Boekend. Toen zie je meerdere van deze dingen gevonden in de akker. Die liggen momenteel in het museum mee. Maar zoiets maakt in een dag goed. Ja, ik denk nog wel meer als in een dag. Dat kan je niet elke dag oprapen, zoiets. Maar je raapt hem meestal niks op, als je het vindt. Het is natuurlijk leuk, hè, de grootste Romeinse muntfonds van Limburg. Maar dat is dan een stapel munten. Ja, en dat is het dan ook. Het gaat pas leven als je erachter kan komen van waarom ze in de bodem zijn gestopt, door wie, waarom, op welke locatie. En als je dat verhaal kan vertellen, hè, dat je die munten opwerkt naar kennis, dat is eigenlijk waar het ons om gaat. Wat Johan hier heeft uitgehaald zijn kleine bronzen 4e eeuwse muntjes. En deze zijn van de slechtste kwaliteit dat we in deze muntvondst hebben gevonden. En dat is heel anders dan bijvoorbeeld deze soort muntjes die een apart envelopje hebben gekregen. En waar we nog wel een keizerkopje op zien en op de keerzijde een figuurtje. En die kunnen we vaak ook determineren naar de exacte keizer en naar het figuurtje dat er op de keerzijde staat. Ja, dat is wel een heel spectaculaire periode, want het is het einde van het Romeinse gezag wat hier speelt. Hè. Er vallen dus allemaal Germaanse troepen vallen binnen en het Romeinse Rijk wordt hier bedreigd. Dus dat is die overgang, wanneer het precies plaats heeft gevonden, ja,
Dit geeft een veel nauwkeuriger beeld, want munten kun je dateren. De jongste munten die in de muntvondsten zitten, kunnen gedateerd worden tijdens de regering van keizer Theodosius. En daarmee hebben de munten een datering tussen 395 en 402 na Christus. Maar we zien aan de munten zelf dat ze eigenlijk langer moeten gecirculeerd hebben na 402. En we schatten nu dat de muntvondst waarschijnlijk niet meer aangevuld is mid 5e eeuw, half 5e eeuw. Dit past dus precies in dat beeld van late muntcirculatie. Dus op een gegeven moment zijn er gewoon geen munten meer. Dus je gaat de munten maar halveren of je gaat ze zelfs in kwartjes slaan om maar iets te hebben. En dan op een gegeven moment denken mensen, nou ja, we kunnen ze ook namaken. Dus dit zijn gewoon puur uit nood voor kleingeld gaan mensen dan munten die er al zijn, die ze kennen, die types gaan ze naproberen te maken. En dat kunnen wij duidelijk zien doordat de stijl heel erg anders is. Er worden spelfouten gemaakt, er worden types gecombineerd die normaal nooit gecombineerd worden. En dit is een heel interessant fenomeen eigenlijk in de late oudheid. Dat in ieder geval voor deze periode, voor de 4e eeuw, nog echt niet echt goed onderzocht is. En wij hopen dan dat we met onze muntfonds daar een aanzet toe kunnen geven. En ook kunnen laten zien van, gewoon moet je kijken wat voor types hierin zitten en wat voor bijzonder fenomeen dat is. En dat is tot nu toe nog niet zo bekend. En leidt dat bij jullie numismaten tot juichmomentjes, als jullie dan een imitatie vinden? Absoluut, ja toch? Ja. Ik zou dat de waardevolste munten in de schat noemen. En de imitaties zijn ook lokaal. Ze zijn hier in deze regio geslagen door privépersonen of lokale autoriteiten en zeggen dus iets hier over de mensen lokaal. Nou ja, kijk, die hele laat-Romeinse periode, daar weten we eigenlijk nog niet zoveel van. En dus in die zin is dit een heel boeiend verhaal. Kijk, we weten dat in die vroege 5e eeuw Limburg nog wel onderdeel was van het Romeinse Rijk, waarschijnlijk. Van de provincie Gallia Secunda. Maar we weten ook dat die macht in die periode ernstig aan het afbrokkelen was. En dat mensen vluchten, mogelijk is dat de reden geweest van waarom die muntschat achtergelaten is. Hè? Ja, het is natuurlijk altijd een interpretatie, maar wij noemen dat de muntschathorizoon, de context. Hè? En dat zijn de militaire spanningen in die tijd. Zou het zo kunnen zijn dat ze dat geld verstopt hebben omdat ze het wilden bewaren, beschermen? Tegen diefstal of tegen plundering, dat zie je natuurlijk veel vaker gebeuren. Maar aan de andere kant weten we ook wel dat juist in deze periode het geld, dit soort geld, bronsgeld, steeds minder waard werd. En misschien is het wel zo dat het niet zozeer meer geldelijke waarde had als meer metaalwaarde. En dat het dus verzameld is en in de grond is gestopt om te bewaren, om een keertje om te smelten of om te wachten tot het geld weer wat meer waard werd. Dat zijn ook mogelijkheden. Maar ook heel leuk is om te kijken, de macrocontext, het Romeinse cultuurlandschap, hoe ziet er dat uit? En dan valt meteen op, langs de Maas, langs de Romeinse weg, een nederzetting. Nou, ja, dan in één keer wordt het wel wat duidelijker natuurlijk. Hè? Dat het misschien is het een handelsnederzetting geweest die daar gezeten is. En dat misschien de munten verklaart. Hè? Je zou kunnen zeggen, het is het einde van brons kleingeld in dit gebied. En dat duurt dan ook eeuwen voordat dat weer terugkomt. Dus hierna is er gewoon geen bronsgeld meer. Dit is 3, hè? 4. 4.
Metaaldetectie is toegestaan in Nederland als je aan een paar voorraden houdt. Je moet binnen 30 centimeter blijven met je metaaldetector. Je moet altijd toestemming hebben van de grondeigenaar en je moet altijd je vondsten melden. Detectoramateurs die hebben vaak een koperbak. Dus wat ze gaan inleveren bij de ijzerhandelaar, bij de die metaal opkoopt, dat er schitterende archeologische objecten bij zaten die niet herkend werden. Je ziet toch wel dat veel mensen met de metaaldetector niet het besef hebben, niet het weten hebben hoe ze met zo'n situatie moeten omgaan. Veel zouden enthousiast reageren, oh kijk wat ik gevonden heb, en zouden verder gaan graven. En daarmee zou heel veel informatie verloren gaan. Ik heb niks tegen amateurarcheologie. Sterker nog, ik vind het een geweldig initiatief wat ze doen. Mits ze binnen de bouwvoor blijven zoeken. Hè, dat zijn vondsten die al een beetje uit context zijn geraakt, dat ze die uit de bouwvoor halen. Prima, als ze het maar melden. Maar je hebt tegenwoordig detectors die dieper gaan. En zeker als daar een groot stuk metaal zit, hè, bijvoorbeeld zoals deze muntschat, die zit onder de bouwvoor, die zit in context. En ja, dan wordt het natuurlijk een kwalijke zaak als het opgegraven wordt en het verdwijnt in een laadje en achteraf wordt het gemeld. Ja, eigenlijk moet dan een archeoloog naar kijken. Daar zouden wat betere afspraken over gemaakt moeten worden, denk ik. We hebben natuurlijk nu het PAN-project, Portable and Ticket Deeds of the Netherlands. Dat is specifiek op gericht dat metaaldetectorzoekers hun vondsten kunnen aanmelden. En dat wordt zo laagdrempelig mogelijk gemaakt. Er is een app waarin je dat allemaal heel makkelijk zo kan invoeren. Dus op die manier proberen we wel om de kloof zo klein mogelijk te houden en het allemaal zo makkelijk mogelijk te maken. Ja, luister, die is toch 2000 jaar terug, hè. Dan vult ze toch wel en heb staan iets, 2000 jaar is hier wat los geweest en de sporen hebben ze één spoor gevonden. Dus dan hebben ze toch een speciale band met het verleden, dus de kijkt er een beetje anders naar. Wij schrijven straks een wetenschappelijk rapport, maar het is ook wel belangrijk dat dat wetenschappelijk verhaal ook weer een beetje vertaald wordt naar een verhaal voor het grote publiek. Nou, daar is het Limburgs Museum natuurlijk heel goed in. Dus we zijn heel blij dat ze hier tentoon worden gesteld. En dat je niet straks die munten hebt die dan bij Wolf in de keukenla liggen of in de vitrine bij wijze van spreken. Maar dat gewoon meer mensen er kennis van kunnen nemen en ervan kunnen meegenieten. Nou ja, archeologie wordt toch vaak gezien als leuke vondst te doen, maar het verhaal wordt vaak niet verteld. Of niet goed genoeg, denk ik. En, je moet proberen dat verhaal te vertellen. Ik heb in mijn verleden toch wel wat mogen vinden. In mijn lange carrière als detectorpiloot of amateur. Dus heb ik al heel wat voorbij zien komen aan oudheden. Kunt ze zich al die rode Porsche aanschaffen? Nee, ik hou niet zo van een rode Porsche. Dus, maar de mensen willen natuurlijk weten of ze nog een rieke mens zijn. Ja, dan moesten ze dat niet doen, laten we het zo maar zeggen. Dan moesten ze schaatszeuker weer. En we zien geen schaatzeukers zoals ze stukken mee vergelijken. We zien gewoon amateurarcheologen met een detector die terrein aanspeuren naar verloren gegaan artefacten. Gelukkig had het nu een goede plek gekregen in het museum. Dus daar hebben we het eigenlijk voor gedaan.